De brandweer is volop bezig met de redding van een 3-jarige pony. Hij was sinds gisterenmiddag vermist. Een brandweerman zakt via een kraan naar beneden om het paard te redden uit een smalle metersdiepe put. De andere kraan moet de pony hijsen. Ondertussen krijgt het paard wat eten en een kalmeringsmiddel. Het is geen gemakkelijke klus vanwege de smalle opening, maar niet veel later kan het paard gered worden. De ontlading is groot. Het was geen gemakkelijke operatie, omdat het over een diameter 1 meter was. En de pony was groter dan dat, dus we moesten hem eigenlijk met het hoofd steeds omhoog houden om hem zo omhoog te krijgen. Het was niet gemakkelijk, maar het is eigenlijk wel goed verlopen. De dierenarts is er ook steeds bij gebleven en stelt als bij wonder nagenoeg geen verwondingen vast bij het dier. Eigenlijk doet hij het heel erg goed. Dus hij wil meteen weer eten. Hij is wel wat uitgedroogd natuurlijk, omdat hij 1 dag niks heeft gedronken. Maar hij doet het eigenlijk heel erg goed. Ja, was hij ook aan het eten, denk ik? Ja, hij is wel wat stijf, dus hij zal best wel wat spierpijn hebben. Maar gelukkig is hij er ongeschonden uitgekomen. De eigenaars zijn opgelucht en bedanken de brandweer voor hun inzet. Ze gaan bekijken hoe ze dit in de toekomst kunnen voorkomen.